ik kom zo bij u hoor. Ja. Ik zag 1.285.819 christen te zien door mij. Beertema. In sommige steden nog de stembussen tot 11 uur open blijven. Verkiezingen, vrij stemmen, dat zijn belangrijke fundamenten van onze parlementaire democratie. En we moeten daarom ook zeker weten dat dat zorgvuldig gebeurt en dat de uitslagen ook betrouwbaar zijn. Zeker in deze tijd van hacken en cybercrime is dat niet vanzelfsprekend. En voor de kiesraad betekende dat ook een hoop extra werk. Het tellen moest allemaal met de hand.